gaat het ermee? Ja, heel goed. Heel goed. Is het niet koud? Ja, het is wel een beetje fris, maar een beetje blijven bewegen, dan komt het allemaal goed, hè? Nog 9 posten, jongens. Nog 9 posten. Meer of geen meer. Op het stil. Hier dit al 800 jaar om. Met z'n allen, met z'n allen. Maar dat gaat niet meevallen. Nee, dat gaat ook niet meevallen. Carnaval is met name een stukje ontspanning voor mij, de dagelijkse sores. Een beetje vergeten en vooral positiviteit en heel veel plezier maken met allerlei verschillende mensen uit verschillende dorpen, bouwploegen. Ja, alles, dat is met name, denk ik. Hoe lang doen we dit al? Echt superlang. Hoeveel jaar bestaan de knoeiers? 34 jaar. 34 Ja. Van Groenenberg zakken.